Welkom bij dit gesprek in Bar Salut in Axel. Mijn gast is iemand die jullie waarschijnlijk wel kennen als collega bij Omroep ZVL, maar ook als ondernemer, levensgenieter en ik denk ook behoorlijk aanwezig op de social media kanalen. Welkom Nicole. Goedemiddag. Goedemiddag. Nicole, ik ga beginnen jou een aantal stellingen voor te leggen waar je met ja of nee op mag antwoorden. Dan ben ik eens benieuwd wat jij als antwoord hebt. Ik moet er even een brilletje voor opzetten. De stelling: mijn werk is het belangrijkste in mijn leven. Ik zou zeggen deels. Deels. Ja, nee, dus misschien wel. 2025 was het gemakkelijkste jaar van mijn leven. Nee. Mijn leven gaat over rozen. Ben tevreden, ja. Oké. Persoonlijk ben ik nogal gesloten. Nee. Ik laat mijn vrolijke energie soms zien om te verbergen dat ik zelf ook wel eens vastloop in het leven. Nee. In 2025 heb ik vaker voor anderen gezorgd dan voor mezelf en dat heeft me meer gekost dan ik wil toegeven. Nou, ja en nee. De laatste. Als ik heel eerlijk ben, weet ik niet altijd wie ik zelf ben wanneer ik niet degene hoef te zijn die alles aan kan. Ik weet heel goed wie ik ben. Ook wanneer je het even niet aan kan. Daar heb ik weinig last van. Is er een van die stellingen waar jij nog wel even op terug wil komen? Daar ik gezorgd heb, inderdaad. En dat kan wel eens impact op je leven hebben. Of dat je andere dingen moet laten. Maar aan de andere kant maakt het voor mij niet moeilijker. Ik pluk de dag hoe die komt. Ik maak van ieder moment een feestje. Ja. Jij zei net ook, 2025 is niet het gemakkelijkste jaar geweest. Het is ook niet moeilijk geweest, maar jij hebt ook... we weten dat jij een operatie hebt moeten ondergaan, dat komt wel eens voor. Hoe doe jij dat dan? Want je hebt een bedrijf, je hebt een actief leven. Je bent hier ook nog met regelmaat mijn collega. Hoe doe je zoiets? Ja, ik calculeer er wel in. Je kan altijd ziek worden naast je bedrijf. En dan moet je dus wel een planning maken voor jezelf. Als je uitvalt, wat ga ik dan doen? Nou, hoe doe ik dat? Ik had het nu niet zo verwacht dat ik er zo lang ging uitleggen. Dus dat viel voor mij ook wel even tegen. Maar dan ga ik niet meer de pakken neerzitten. Maar ga je dus eigenlijk down to earth, ja, dan ga je niet die weg op. Waar haal jij dan de energie vandaan? Want ik bedoel, het herstellen van een operatie kan toch wel behoorlijk wat energie vergen van de mens. Dat is logisch. Maar waar haal je dan die energie vandaan om dan toch door te gaan? Goed op mezelf passen, goede voeding en blijven bewegen. Dat is dus mijn kracht. En eigenlijk altijd positief blijven denken. Ik ben dus niet iemand dat ik zeg van, ik ga in een hoekje zitten. Dat kan ik niet. En de leuke dingen... En mensen die omringen mij en dan denk ik, ja, zo kan het ook. En misschien was het goed dat ik eventjes teruggefloten werd. Want dan ga je ook weer andere dingen waarderen. Wat heb jij in 2025 ervan gemerkt? Want je bent natuurlijk na je operatie wat meer teruggefloten in de zin van herstel duurt iets langer dan ik gedacht had. Wat heb je toen gerealiseerd? Wat ben je tegengekomen? Dat ik iets moeilijker uit de voeten kom. En dat was voor mij niet altijd makkelijk. Heeft dat ook met leeftijd te maken? Ja. Hoe je het wil bedenken. Dat ik goed op mijn voeding moest letten. Ja, en dat is ook een van mijn punten. Ja, dat gaat nu wat moeilijker. Dus dat je wel zorgt dat je... Ja, goed blijf eten. Goede producten blijven eten. Ik ben gelukkig geen snoeperd. Ik was al gewoon om dit leven te leiden. Dus dat was voor mij geen straf. Maar daar heb ik wel uit geleerd van beweging, positief blijven denken en lopen. En bewegen met sport, ja, echt actief sporten doe ik niet, maar ik ga wel wandelen. En ook al hing het mij wat moeilijker af, dan ging ik wel samen met Huub mee wandelen. En dan bleef ik wel in beweging. Dus ieder stukje... Kun je dat dan ook na je operatie? Want ik bedoel, soms heeft dat zodanige impact dat je dat eigenlijk niet zo makkelijk meer kan. Klopt. Ga je dan eerst
blokje terug naar af en een blokje of de straat in en uit om het zo weer op te bouwen? Nou ja, dag nummer 2 hing ik al het hoekje om en daarna hing ik bij ons de kaai rond. En toen dacht ik, oké, dat is toch net iets te ver geweest. Maar goed, ik verleg altijd mijn grenzen. En als ik dan zie dat ik ergens toch mijn grens verlegd heb en het lukt, ja, heb ik ook plezier aan. Dat is net als ik bij jullie ben. Uiteindelijk zeg je daar natuurlijk wel iets heel moois mee. Dat je natuurlijk op dat moment ziet dat je iets wel gehaald hebt. Ook al is het een meter verder dan de dag ervoor. Eigenlijk doen we dat in de waan van het leven misschien wel te weinig. Dat we zeggen, ja, maar ik ben wel vandaag een stap vooruit gekomen. Ook al is het maar een stap. En die stap die kan ook weer achteruit. Dus en dan moet je dat gewoon accepteren. Dus ja, zo fluit ik eigenlijk door het leven. Ja, je fluit door het leven. Dat vind ik een hele mooie term, maar dat zien we meestal aan je. Dat zien we ook vooral voorbij komen op de sociale media natuurlijk, waar je dat laat zien. Alleen, er zijn natuurlijk vast ook momenten dat Nicole denkt, nou, doe nou de buitendeur maar dicht, want nu vind ik het even niet meer leuk. Ja, daar heb ik eigenlijk niet zo heel veel last van. Want iets wat ik niet leuk vind, dat zal ik direct uitspreken. Daar ben ik er ook vanaf. Daar blijf ik niet meer zitten. Dus dat is eigenlijk ook iets in de loop der jaren wat ik geleerd heb. Dus eigenlijk, dingen waar ik mee zit of wat ik niet leuk vind, daar neem ik afscheid van. En dat doe ik ook met mensen. Ja, je maakt van je hart geen moordkuil, zou ik maar zeggen. Je blijft er niet meer zitten, je blijft er niet om die pot heen draaien. Om gevoelens te sparen of wat dan ook. En ik zeg altijd, ze hoeven me niet leuk te vinden. Zie je me op social media en je denkt, daar is ze weer. Nou, dan swipe je gewoon weg. En een dag... Dat is voordeel van social media, dat je door kunt swipen. Met die operatie heb jij natuurlijk ook een tijdje stilgestaan in de zin van, je kan op zo'n moment niet werken. Wat doet dat met jou? Want ik bedoel, je werk is voor mij, voor zover ik kan bekijken, een van de leukste dingen die jij vindt, die jij doet, zeg maar. Mijn werk is mijn hobby. Nou, wat doe ik? Gelukkig kan ik lezen. En ondanks de bril heb ik natuurlijk een beetje versterking nodig, maar dan mag de pret niet drukken. Maar dan heb ik in die tussentijd me voorbereid op de Beauty Award 2026. Dus ik heb mijn boek geschreven. Kijk. Dus die liggen al bij de jury. Dus ik hoop ook weer dit jaar uit te komen, of volgend jaar, voor Zeeland en Brabant. En Noord-Holland. Dat is ook wel weer een bijzondere bekentenis hier dus, in dit dit is kerstvers van de pers. Van, jullie, gisteren heb ik het te horen gekregen. Dus dat ik dat alles weer klaar leg. Dus ik ben weer deelnemer. Ja. Dankjewel. Dan zit je dus stil vanwege een operatie. Hè? Ja. Je bent wat beperkter in je bewegingsvrijheid. Kan op dat moment niet werken. En jij gaat dan dus gewoon een boek schrijven. Ja, ik vul mijn tijd nuttig in. Ja, je hoeft er natuurlijk niet bij te lopen. En je kan met een laptop op een schoot gaan zitten om teksten te maken natuurlijk, denk ik dan. Ja. Maar ieder ander zou zeggen, nou, ik knip even een stukje uit de tijd en laat maar even gaan. Ja, dat kan ik eigenlijk niet. Waar komt dat vandaan? Ja, dat weet ik niet. Misschien is het wel in de genen van mijn vader en moeder geweest, maar er zit geen rem op. Huub zegt altijd, de Duracell zit er weer in. En dat klopt. Ja, de Duracell zit er weer in. En dat is ook wel mijn drive. Ik geniet hiervan, ik vind het leuk. Net wat ik ook zeg, de dingen die ik niet leuk vind, ik ben recht voor zijn raap. Ik spreek het ook uit. Is dat eigenlijk, wat jij net zegt, ook niet het belangrijkste wat we moeten doen? Dat je die dingen doet die je leuk vindt, waardoor je... Krijg je energie van. De energie ervan krijgt, maar ook die positiviteit en de drive om door te zetten, zeg maar. Ja, ik denk dat dat wel heel erg belangrijk is, maar niet iedereen kan zo denken, hè? Ik vind het verspilde tijd dat iemand, ik ben ziek en nu kan ik dit niet. Of ik moet dit inschakelen. Het hangt van het soort ziekte af natuurlijk. Want ik bedoel, als je natuurlijk echt heel moe bent van bepaalde behandelingen, dan kun je niet heel veel. Ja, maar dat wijst ze zelf. Maar als jij niet kan, dan ging ik in mijn bed en dan ga ik een paar uur slapen. Dan krijg je me dus echt stil. Je hebt dus wel de tijd genomen om het herstel zeker goed
te laten ontwikkelen, zodat je uiteindelijk ook weer verder gaat. Het is niet zo van de dure cel blijft altijd aanstaan en ondanks alles gaat Nicole dus door. Nicole neemt dus ook al rust. Ja, dat is dus echt voor het eerst in mijn leven dat ik eigenlijk na een operatie dit zo gemerkt heb. Dat ik dat wel moest accepteren. Dat ik dacht, nou, als ik nu doorga, ja, dan klapperbenen en ga ik onderuit. En dat heb ik wel gerespecteerd. Maar hoe is Nicole dan als mens? Want ik zou daar op zo'n moment, als ik die stap terug moet doen, wat je natuurlijk in je hoofd niet gewend bent, zou ik daar chagrijnig voor worden? Nee, dat heb ik niet. Want ik denk, ja, dan heb ik alleen mezelf nog mee. Of mijn omgeving. Dus laat me het even gezellig houden, denk ik dan. Ja, maar mijn omgeving, daar geef ik niet om. Ik bedoel, nou, en ja, kijk, mijn vrienden, mijn omgeving, mijn zoon en mijn schoondochter, die dan bij mij komen. En mijn kleinkinderen, ja, daar krijg je gewoon geluk van. Ja, dat vind ik eigenlijk heel bijzonder. Ik heb nog een paar vragen. Ja. Wat was nou het minst leuke moment van 2025? Dat mijn partner van de een op de andere dag niks meer zag. En dat was best wel aangrijpend. Ja. Dat hij met de verhuizing naar Zeeland moest komen wonen. En dat je niet weet van, wordt hij nou blind? Of wat gaat dit doen? Ja. En dan ga je de onzekerheid van zoiets. Ja. En dan ga je ook achter de boeken, dan ga je spitten van, goh, wie is de beste arts? En gelukkig ken ik er ook niet veel. Dus, en ja, dat is zijn geluk geweest. Zo zie ik het dan. En dan zie je met één oog heel de wereld weer. Ja. Dat is het minst leuke moment. Wat was het leukste moment van 2025? Goh, heb je even? Nee, je mag er één uitkiezen. Nou ja, ik vind de bekroning op mijn werk, dat ik als enige van provincie Zeeland in Brabant geslaagd ben voor de oncologische huidzorg. En dat ik weer bij de genomineerden van 2026 kan zijn. Van de Beauty Award bedoel je? Ja. Dus, mooi. Ja, dat denk ik. En zo pak ik alle dingen aan. Dat ik denk van, leuk. Kijkend naar het nieuwe jaar, naar 2026. Dat wordt een druk jaar. Vertel. Nou, allereerst zal ik me moeten gaan verdedigen voor de commissie. En ten tweede zal ik na zoveel jaar alleen te zijn nog eens het jaarwoord geven. Dus dat wordt leuk. Een heel druk jaar. Heel druk jaar. Dat is bijzonder. Dat is helemaal leuk. Ja. Wat zou jij de kijkers nog willen meegeven vanuit jezelf voor het nieuwe jaar? Ga lachend het nieuwe jaar in en blijf altijd jezelf. En maak van je hart geen moordkuil. Dat vind ik een hele mooie afsluiting voor dit gesprek. Dankjewel.